elkaar voor de jongerlessen. En er wordt al gejongerd door Mandelson, dames en heren. En er wordt ook gejongerd door Hansen. Saïe op de tweede plaats. En we zien daar dat de andere zandmannen, Laboule, zich heeft gewesterd op de veldplaats. Hansen is vierde. De vijfde plaats in handen van Pavel Kondi. En Hector Schreiber is de winnaar van onze C-finale, dames en heren. En wel een zieke Olaf de Landrichson. Duivelsbergen en met Rode Houten blijft die voorsprong houden. Dan kan ik het bij u. De meervoudige Europees kampioen er wordt er nog gejonderd, ja, dat doet wel met de Braille, dames en heren. De twee steeds waaronder tweede en derde. Er wordt weer een ander zo'n vierde. Braille vijfde op de Peugeot en een derde plaats voor de Pista. Wagen nummer 13e en dat is de wagen van Pavel Kondi. Prachtig daar ligt die Duivelsberg voor C4'e. En die C4's gaan we hopelijk nog lang zien, dames en heren. Rallycross gebeuren, want vanaf volgend jaar zien we de C4's niet meer in de rally gebeuren. Want daar gaan we weer steeds gaan we rijden. Gaan we naar de Pista. 1600 modellen met maar die blijven voorlopig nog plakken en kollen en hangen aan deze Fiesta nummer 13. Zit daar vlak achter Jean-Luc Duplayé. Die wil er eventueel op de vijfde plaats afzoeken. Hans Winsson zit maar dan op de vierde plaats. En dan nog een Fransman op de derde plaats. De Fransman met name Laboule. En Frans Hansen op de derde plaats. En dan vlak achter Benaat tegen de bumper. Benaat tegen de bumper. Boswezen met name Kenneth Hansen op zijn Citroën. Onderin Julia Groene met zijn tweetjes. Ah ja, het is nog één ronde, dames en heren, met de volgende doortocht. Dus dat kan nog van alles gebeuren. Heel kort op de kanten daar voor Vrode Houten en Kenneth Hansen. En ook achteraan is een klein beetje een treintje aan vormen komt. Laatste plaatsen voor die vierde, de vijfde en de zesde plaats zijn. Als jij nog iets van Hansen wordt erbij komen, dan zie je waar we nog aan van Vrode Houten. De punten tegen voorsprong hebben daar. En we zitten weer tot achter in deze laatste ronde. Hansen, kan je nog voorbij Vrode Houten komen, ja of nee? En wordt die tweede in de B-finale of gaat Houten aan de A-finale? Komen op het Duivelsberg, komen ze op. Hansen in de distantie, dames en heren, de eerste plaats. Oh, dat wordt Houten, dat wordt Houten. De tweede plaats voor Braille en de derde plaats voor Pavel Kondi. Mooie wedstrijd dat in deze B-finale. En nummer 8 hebben wij aan voor onze collega die de finale kan doen, zo dadelijk, dames en heren.